zielig vertoon. Boom. Boom. Dankjewel. Ik vind het zielig vertoon, niet SP. Boom. Wat zei ze? Yo, het is je boy Tadjula. En jullie weten hoe laat het is. Ik voel me nu een beetje Tata. En het is nu tijd om te kijken hoe Urban de Tata zijn. Je checkt Urban Tata. En vandaag ben ik in een stad die ook wel bekend staat als de K-stad. Oftewel Alkmaar. En ik ben gewoon benieuwd hoe urban zij hier zijn. Dus we gaan het nu checken. Let's get it! What the hell? Ze hebben kaaswedstrijd. Ze doen hardlopen. Met kaas. Wat krijgt de winnaar? Kaas? Een hele goede dag. Wat brengt u hier in Alkmaar? Ja, ik woon hier. Bent u een beetje bekend met urban? En wie is urban? Wie is dat? Bent u wel een beetje urban? Ja. Een beetje. Dat gaan we nu testen dan. Flip die bar. Kunt u een beetje spitten? Spitten? Wat is dat? Spitten. Hoe oud ben jij? Ik ben 15. Hoezo weet je niet wat spitten is? Serieus niet wat spitten is? Ik heb hier namelijk de tekst van... Marco Bussato, vandaag is rood. Ja. Ja. En die gaat u met de koptelefoon opdoen. Ja. Dan hoort u een beat. Ja. En dan gaat u lekker meezingen. Okay. Ja. En dan moet ik zingen? Ja. Vandaag is rood. Vandaag is rood, wat rood hoort te zijn. Vandaag is rood van rood, wit, blauw. Van heel mijn hart voor jou. Schreeuw van de rood bedekt de dagen dat ik van jou hou. Vandaar, ja, maar dat klopt niet. Wanneer wil je dat ik ga, want dit slaat nergens op. Hé, hey, dat was op de beat. Maar ja, ik vind dit eigenlijk niet... Wow, nice schreeuw, man. Want ik kan niet rappen. En Marco Bussato op deze muziek klinkt vast heel goed als jij het doet. Dus nu ben ik wel benieuwd wat jij kan. Vandaag is rood, kleur van jouw lippen. Vandaag is rood, wat rood hoort te zijn. Vandaag is rood, van rood, wit, blauw. Veel van hart, in mijn hart van jou. Schreeuw van door de rode bedekte daken dat ik van je hou. Vandaag is rood, gewoon weer liefde tussen jou en mij. Boom. Boom. Dankjewel. Ik vind het zielig vertoon, niet SP. Boom. Wat zei ze? Ik hoorde... Ja, volgens mij denk ik dat we van de SP zijn. Zijn we van de SP? Nee. Nee, ik hè? Fijne dag. Wat gebeurt er allemaal? Ik heb koptelefoon op, ik doe het af. Iemand is boos op mij. Wat heb ik gedaan? Ja, je zit zo slecht. Ze werd gewoon meteen boos. Ik hou ermee op. No, you have to do grab the fish. Then you eat like this. Yes. No, the whole fish. By the tail. Yes, you take it by the tail, then you do this. Dat is een allemaal. Yes, but we take a little bit piss. Yes. Okay. Oh, see what I do. No problem. Good. Wat zegt die? Als u ruzie heeft met iemand en ik kom ertussen en ik zeg, hey Scott die Tory man, wat denkt u dat ik dan bedoel? Geen idee. Nou, in de geest van geschiedenis en van opnieuw beleven en nou, dat is eigenlijk wel mijn gedachte dan. Jij hebt ruzie, ik kom ertussen. Ik zeg, hey boy, score die Tory. Zou ik zeggen, je weet niet. Dat weet je niet? Nee. Ik had de oog. Stop of zoiets. Ongeveer. Nieuw ophouden. Stennetjes nog. Bemoei er niet mee. Ik bemoei er niet mee. Geen idee. Ik dacht echt wat je zei. Oh. Ik spreek echt totaal gewoon Nederlands. Niet staattaal. Dus jij bent helemaal ABN? Ja, eigenlijk wel. Dus nee, geen idee. Oké, is goed. Dan scotten we die Tory. Dat betekent eigenlijk, laten we dat zitten. Oké, nou, doen we dat. Goed. En ga ik aan jou vragen, wat is die mo vandaag? Ik heb nog steeds geen idee. Ik heb echt nul verstand van staattaal. Sorry man. Wat is die mo vandaag? Wat is de? Die mo. Vandaag. Ja, ik ben gewoon in de vrije tijd kom ik er even langs bij mijn vrienden hier, de kaasdragers. Wat is de? Die mo. Die mo? Die mo.
Geen idee. Hoe is het vandaag of zoiets? Nee, zeg maar, ik bel je op. Hé broer, wat is die mol vandaag? Kom op, kom op. Nee. Bro, kom op, die moet je wel weten, man. Ik bel jou op. Het is mooi weer. Hé broer, fakka, wat is die mol vandaag? Hoe is het weer? Wat gaan we doen in dit weer? Ik begrijp het niet, zeg maar. De ouderen weten meer dan de jongeren. Echt waar? Ja. Ja. Als ik dat aan de jongeren vraag, dan zegt hij, ja, ik weet het niet, ik weet het niet. Maar u zegt gewoon, twee keer raadt u het gewoon. Ja, nou, dat is toch mooi. Oh, deze ding. Wat is deze ding? Oh, ik kan erin. Jammer, jammer. Wow, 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 jammer. Ja, moet je doen. Ja, ik was eerst. Je wilt erbij? Je mag niet. Karaoke time! Kan u een beetje karaoke? Beetje. Maak me loco, maak me loco met je moffo. Maak me loco, je vonken vliegen in de air. Maak me loco met die Temptation als jij daar me lacht. Oké. Maak me loco met je alu, je bossie. Deze avond wil ik nog heel vaak overdoen. Laat mij loco, onbezonnen Ives. Join mij vannacht. Ja! Ja! Ja, doe je dat? Nee. Oh. Nee, niet weggaan. Nee. En welke nummer was dit? Maak me gek. Ja! En heeft het heel goed gedaan. Hey. Nou, goed toch? Hey, what's up? Hey. Hey. Ik ga Millie rocken op deze beat. Hey, wat? Hey, nog een keer, joh. Wie is het? Nou, ik heb hier drie mensen, drie personen. Ja. En één daarvan heeft in Alkmaar gewoond. Ja. Aan u de taak om te raden wie dat is. Marco Bossato. Ik heb hem nog niet laten zien. Oh, sorry. Oh, ik denk de linker. Ik weet niet wie het is, maar het lijkt me een voetballer. Is niet correct. Oh, dan is het de middelste. Dan is het de middelste en als dat niet is, de andere kant. Wie van deze drie heeft gewoond in Alkmaar? Marco Bossato. Nee, maar kijk, oh hier. Oh, ja. Wie van deze heren komt uit Alkmaar? Zo, mag die even omdraaien of? Nou, ik kwam wel eens tegen bij de Turkse bakker bij mijn school. PCO staat en heeft op mijn school gezeten. Serieus? Ja. Nice, man. Ja. Als hij dit ziet, wat zou je tegen hem willen zeggen? Gewoon boef, man. Dus wie komt uit Alkmaar? Boef? Iemand zegt daar middels, dat is niet correct. Mevrouwtje heeft het wel weer goed hoor. Die heeft het weer goed. Boef, hè? Ja, boef. Gertje. Dat lijkt op Samson. Gertje. Kijk, hij zit nog echt als Samson, ja. Gertje. Dames en heren, dat was het. Dit was Urban Tata. Maar ik moet ook aankondigen dat dit de laatste Urban Tata was. Ja, je hoort goed, de laatste. Maar we komen altijd terug met gekke dingen zoals jullie zien. Dus wat jullie daar thuis moeten doen is, like deze video. Deel deze video en subscribe op de channel. En dan zeg ik nog steeds, Challah's a nippo. Challah's a nippo. Challah's a nippo. Challah's a nippo.